tops. Rijntje en Yveske. Korallen. Uniek. En Sally en Wunder. En dat krijgt heel erg plenst. Dus hinders ben een beetje wierd. Nou schiet de zinnen. Dus ik ben heel soort megen, denk ik. Bjarni. Spidey. Daar. Binnen de kei. Dat is Wunder. Lijkt wel of Lottie vast in een greppel of zo. Ik ga zo meteen even zien. Eerst is Yveske aan de beurt. Hé, Rijntje. Dat lukt nooit, hè, dat laatste. Zo. Nou, ik zal eerst eens even naar Wunder. Korallen. En Sally. En Uniek. En Rijntje komt af van jongen. Hoi Yveske. Hey. Oh, lekker molken. Maar hij laat je wel wat vreemd. Hij laat je gewoon. Lekker te lezen. Hey Wunder.
Oh, zo geskapt, hè? Hey. Je moet naar binnen. Doe maar. Korallen? Rijntje en Yveske. Doe maar. Sally? Kom. Wonder. Nou, doe maar. Sally. Rijntje. Yveske. Uniek. Wonder. Sally. En korallen. Wonder en Yveske. Nee. Doe Rijntje eruit. Kom. Kom.
Doe maar, je maar naar die mem. Doe maar, wonder. Ja, doe maar. Daar is ze. Doe maar. Ah, jongens. Goed zo. Toe. Hop. Sally. Nou, de rest nog. Glendy en Daisy. En Mario. Mario is een beetje hengst ontwezen. Maar hij moet hem maar gedragen. Maar ik mis een. Ik kan ze correct ophellen van voor. Maar Piet die rent net mooi. Piet. Doe maar. Ja. Goed zo. Andere kant op. Is het stek dicht. Nou, doe maar. Die kant op. Hop. Daar is die mem. Doe maar. Goed zo.